word. Ik geef de Heer dankbaar. Ik zeg de Heer dank dat ik de mogelijkheid krijg om zijn woord te delen met hem. And I pray that as we go into his word again today, En ik bid, zoals wij in zijn woord nog een keer gaan vandaag, we will experience the presence of the Holy Spirit. dat wij de ervaring zullen hebben van de aanwezigheid van de Heilige Geest. And I pray that the subject that we are studying En ik bid dat het thema dat wij zijn aan het bestuderen vandaag, will be made plain to our understanding. dat het duidelijk zal gemaakt worden tot onze begrip. We're going to pray at this time. We gaan nu bidden. Please deal with me as we pray. En alsjeblieft, kniel met mij als wij aan het bidden zijn, als ik kan. Father, I stretch my hands to thee. Vader, ik stuur u mijn hand. No other help I know. Ik ken geen andere hulp. If thou withdraw thyself from me, Als u zichzelf zou terugtrekken van mij, whither shall I go? waar zou ik dan naartoe moeten gaan? We bow in your presence this morning, Heavenly Father, We buigen ons in uw aanwezigheid, Vader. recognizing our unworthiness, Herkennend dat wij het niet waardig zijn. but looking to Jesus Christ, Maar kijkend naar Jezus Christus. who is our all and in all, Dat ons alles en alles is. our righteousness, Onze gerechtigheid. our sanctification, Onze heiligheid. our redemption, Onze redding. our glorification. Onze verheerlijking. We invite the Holy Spirit, his representative, We nodigen de Heilige Geest die hem vertegenwoordigt. to be in this service, Om hier aanwezig te zijn. to direct in everything that shall be done, En alles te dirigeren dat wij gaan doen. to send your word directly to our hearts, Om uw woorden direct naar onze harten te sturen. to enlighten our darkened minds, En om onze duistere gedachten te verlichten. and to empower us En om ons te bemachtigen. to live the sanctified life. Om een geheiligde leven te leiden. Father, I commit my life into your hands. Vader, ik stuur mijn leven in uw handen. I pray that you will do with me any which way you choose, En ik bid dat u mij helpt in alles wat ik ga doen. for your glory and for your grace. Voor uw heerlijkheid en uw genade. Tell you thanks, O Lord, Dank u, Heer. in Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. Yesterday we started studying about a very important subject. Gisteren zijn we begonnen een heel belangrijk thema te bestuderen. We started looking at the subject of regeneration. We zijn begonnen te kijken naar het thema van regeneratie. And we saw that regeneration is something that many Christians do not fully understand. En we hebben gezien dat vele christenen regeneratie niet begrijpen. That regeneration has to do with a rebirth. Dat regeneratie heeft te maken met een wedergeboorte. It is the initial stage of sanctification. Het is het beginnende stadium van verheerlijking. That regeneration means a washing, Regeneratie betekent een bad nemen, the cleansing, een reiniging, the purifying een complete verschoning of the sinner. van de zondaar. We want to understand even deeper today We willen juist dieper gaan begrijpen vandaag what this subject involves. wat deze thema inhoudt. Yesterday we looked at the fact that baptism, the physical act, Gisteren hebben we gekeken naar wat de doop, de fysieke bedoeling van doop is not sufficient. dat niet genoeg is. Because to be baptized physically Door fysiek gedoopt te zijn, without being baptized spiritually zonder geestelijk gedoopt te zijn, will avail nothing. zal tot niets leiden. What is important Wat is belangrijk? is that the sinner be regenerated, Dat is dat de zondaar geregenereerd wordt. be spiritually washed, Dat het spiritueel gewassen wordt. even before he or she is physically washed. Voordat hij of zij zelfs fysiek gewassen wordt. This is the will of God.
Dat is de wil van God. This is what will place the person on the pathway to sanctification. En dat is wat de persoon op de pad gaat zetten van verheerlijking. We understood, or we were made to understand, pardon me, We kwamen zo ver te begrijpen, that without this experience, dat zonder deze ervaring, without the experience of regeneration, zonder de ervaring van regeneratie, a person cannot be sanctified. een persoon niet geheiligd kan worden. And the sad reality is En de trieste realiteit is that the majority of people who are called Christians dat de grotendeel van de mensen die zichzelf christenen noemen, have not experienced this regeneration. deze regeneratie niet hebben ervaren. Because Paul points out Want Paulus legt uit that there are evidences dat er bewijs is that will demonstrate dat ons kan laten zien that we are truly regenerated. dat wij van harte inderdaad geregenereerd zijn. The life that we lived when we were sinners, Het leven dat wij leidden toen wij zondaren waren, the life that we lived before we were washed, het leven dat wij leidden voordat we gewassen werden, must not be brought into the new life. moet niet gebracht worden in het nieuw leven. And if we continue to live the life of sin, En als wij doorgaan met een leven te leiden van zonden, the life of disobedience, een leven van ongehoorzaamheid, the life of rebellion, een leven van rebelleren, the life of pleasing ourselves, het leven van onszelf zucht te zoeken, then it is evident dan is het bewijs daar that we have not yet been regenerated. dat we nog steeds niet geregenereerd zijn. Yes, we may be baptized. Ja, wij kunnen gedoopt zijn. Yes, our names may be on the church record. Ja, onze naam kan in de boeken staan van de kerk. Yes, we may be faithful tithe payers. Ja, we kunnen trouwe tiendegever zijn. Yes, we may keep the Sabbath every week. Ja, wij kunnen de Sabbat elke week But behouden. these things do not regenerate us. Maar deze dingen regenereren ons niet. We are not washed by these things. We worden niet gewassen door deze dingen. We need to be spiritually washed. We moeten geestelijk gewassen worden. And this has to do with a transformation of our minds. En dit heeft te maken met een transformatie van onze gedachten. So that as we take the physical act of baptism, Zodat wanneer wij de fysieke handeling van de doop aannemen, it is a symbol dan is dat een symbool that we have been spiritually washed. dat wij geestelijk gewassen zijn. And consequently, En als volgend we will live the new life. zullen wij dan het nieuwe leven leiden. So I'd like to continue on that vein today. En zo wil ik natuurlijk doorgaan op diezelfde weg vandaag. I'd like to begin by asking a question. Ik wil beginnen door een vraag te stellen. Within the church, In de kerk, whose responsibility is it wiens verantwoordelijkheid is het to ensure dat er zeker van maakt that new believers dat de nieuw gelovigen experience regeneration regeneratie ervaren before they are baptized? voordat zij gedoopt worden? Because we are establishing the fact Want wij establiseren het feit that the physical act of baptism dat de fysieke handeling van dopen is not enough. niet genoeg is. The emphasis De emphasis leggen we, must not be placed on the physical act, moet niet gelegd worden op de fysieke handeling. even though Ondanks we do that a lot of times. we het vaker doen. We place emphasis on the physical act of baptism. We leggen de emphasis op de fysieke handeling van de doop. Sadly, Jammer genoeg we become tied up. worden we bevangen. We become concerned We maken ons zorgen about the numerics, over de nieuwe manieren van handelingen. the number, Het gaat om de getallen. the amount of people De aantal mensen that are baptized, dat gedoopt worden. rather than the quality In plaats van de kwaliteit that are baptized. dat gedoopt wordt. God is concerned about the quality, God maakt zich druk om de kwaliteit. not so much the quantity.
En niet de aantal die gedoopt worden. Because if the quality is right, Want als de kwaliteit goed is, it will take care of the quantity. zal het zorgen voor de kwantiteit. Amen. And that's where God is concerned about. En dat is wat God zich zorgen om maakt. So whose responsibility? Zo, wiens verantwoordelijkheid is het? Is it to ensure Om ervoor te zorgen that new believers dat de nieuwe gelovigen experience regeneration regeneratie ervaren. before they are baptized? Voordat ze gedoopt worden. Let me give you a statement from the pen of inspiration. Laat me u een inspiratie geven uit de pen van inspiratie. I'm not here to give you my own words. Ik ben niet hier om u mijn eigen woorden te geven. Whatever I say is going to be from the Bible, Wat ik ga zeggen komt allemaal uit de Bijbel. our authority, Onze autoriteit. backed up by the spirit of prophecy. En gesteund door de geest der profetie. Testimony volume 5, Testimony, volume 5. 172 page. 172 pagina. The ascension of members, De the accession of members onderzoek van leden who have not been renewed in heart dat niet vernieuwd zijn van harte and reformed in life en geformeerd in het leven, is a source of weakness to the church. is een bron van zwakheid voor de kerk. This fact is often ignored. Deze feit wordt vaak geïgnoreerd. Some ministers Sommige van de predikanten, de ministeries and the churches en de kerken, are so desirous die zijn er zo op gefixeerd of securing an increase dat voor het veiligstellen van een groei of numbers van de nummers, de getallen, that they do not bear faithful testimony dat zij geen trouwe getuigenis dragen against unchristian habits and practices. tegen onchristelijke gewoontes en beoefeningen. Those who accept the truth Zij die de waarheid aannemen, are not taught worden niet geleerd that they cannot safely dat zij niet veilig be worldlings wereldmensen kunnen zijn in conduct while they are Christians in name. in hun manier van handelen terwijl zij christenen zijn in naam. Heretofore, Nu voorwaarts. they were Satan's subjects. Hiervoor waren zij Satans onderdanen. Henceforth, En voorwaarts they are to be subjects of Christ. moeten ze onderdanen van Christus worden. The life must testify. Hun leven moet getuigen van. I'm going to say that again. Ik ga het nog een keer zeggen. The life must testify Hun leven moet getuigen to the change of leaders. voor de verandering van leiders. Do we see that today? Zien we dat vandaag No. de dag? Nee. No. Nee. It is the duty of the ministers. Het is de taak van de predikanten, de leiders. And I'll go further to say, En ik ga zelfs verder om te zeggen. it is the duty of the elders of the church, Het is de taak van de ouderlingen van de and the kerk. leaders of the church, De leiders van de kerk. to ensure Om er zeker van te maken that those who are joining the church dat zij die nu lid worden van de kerk understand, begrijpen, without a doubt, zonder twijfel, that there is a significant difference dat er een significante verschil is between a follower of Satan van iemand die Satan volgt and a follower of Jesus Christ. en een volger van Jezus Christus. That Amen. are two different worlds, Dat zijn twee verschillende werelden. two different philosophies, Twee verschillende two filosofieën. different lifestyles. Twee verschillende levensstijlen. It must be understood. Het moet begrepen worden. And they must be brought to the place En ze moeten naar de plaats gebracht to worden commit themselves to that understanding. dat ze zichzelf toewijden tot het begrip daarvan. That they must promise Dat zij moeten beloven
that when they become members of the church, dat wanneer zij lid worden van de kerk, they will live up to the Christian name. zij zullen leven tot de naam van de christendom. It is important, brothers and Het sisters. is belangrijk, broeders en The zusters. sad fact is Het trieste geval wil that we don't see this today. dat wij vandaag de dag dat niet zien. People are just allowed to come in the church. De mensen worden alleen maar toegestaan om in de kerk te komen. And as Ellen White says here, En zoals Ellen White hier zegt, we are more concerned about number. we zijn meer begeven met nummers. Because number translate to dollars. Getallen kan je vertalen naar dollars, naar euro's. Let's leave the dollars with Jesus. Laten we de euro's laten met Jezus. And let's focus on the quality. En laten we ons focussen op de kwaliteit. Let's Amen. help people to know Jesus. Laten we de mensen helpen Jezus te And when we kennen. do that, brothers and sisters, by the power of the Holy Spirit, the Lord will bless the church. En wanneer wij dat doen, broeders en zusters, bij de macht van de Heilige Geest, dan zal de Heer de kerk zegenen. It is important. Het is belangrijk. Paul recounting the sinful lifestyle Paulus die hier naar de simpele levensstijl kijkt, of his church members at Corinth, van zijn kerkleden in Korinthe, he reminded them hij herinnerde hen. of 1 Corinthians 6, 1 Corinthians 6, verse 9 through to 11. vers 9 tot 11. Listen to what Paul said Luister naar wat Paulus zegt. as we meditate upon this thought Terwijl wij mediteren op zijn denken. of the importance of being regenerated. Naar de belangrijkheid van om geregenereerd te worden. 1 Corinthians 6, verse 9 to 11. 1 Corinthians 6, vers 9 tot 11. Know he not that the unrighteous Of weet gij niet dat de onrechtvaardigen shall not inherit the kingdom of God? het koninkrijk Gods niet zullen beërven? Be not deceived, Dwaal niet, neither fornicators, hoereerders, nor idolaters, afgodendienaars, nor adulterers, overspelers, nor effeminate. schaandjongens. Do you know what that means? Weet u wat dat betekent? Effeminate means? Een schaandjongen? It means those who live a lifestyle of impurity as far as same sex is concerned. Het gaat om zij die een leven leiden dat gaat om hetzelfde seksen. Sometimes we are afraid to talk about this issue Soms zijn wij bang om te praten over deze issue and to call it by its name, en het bij zijn naam te noemen. but the word of God condemns it. Maar de woord van God is daartegen. So if a person practiced that lifestyle Als iemand die levensstijl beoefent, before they gave their heart to Jesus, voordat ze hun hart geven aan Jezus, when that person becomes a Christian, wanneer die persoon dan een christen wordt, that person must give up that lifestyle. dan moet die persoon die levensstijl opgeven. It's not a situation that the church is to be loving so that we accommodate that lifestyle. Het is niet dat de kerk zo liefdevol moet zijn dat ze dat levensstijl accommoderen. The Bible tells us very clearly De Bijbel zegt het ons heel duidelijk. that all of these things Dat al deze dingen are the lifestyle of Satan. zijn de levensstijl van Satan. So Paul says, Dus Paulus zegt dan, nor abusers of themselves with mankind. Verse 9. yes. No abusers? No, yeah, with mankind. Yeah, I'm trying to find the correct Verse word. 9. It's in verse 9. Ja, at the bottom. oké. Ik lees vers 9. Of weet gij niet dat onrechtvaardigen het koninkrijk Gods niet beërven zullen? Look at verse 10. Kijk naar vers 10. Nor thieves, Ook geen dieven, nor covetous, geldgierigen, nor drunkards. geen dronkaards. It's shocking that there are some people who believe that even when they become a Christians, they continue to drink alcohol. Het is schokkend dat mensen die christenen worden denken dat ze christen zijn geworden, ze nog steeds alcohol kunnen drinken. Nor revilers, Ook geen lasteraars, nor extortioners ook geen rovers shall inherit the kingdom of God. zullen het koninkrijk van God And beërven. listen to in verse 11 what Paul says. En kijk ook wat Paulus zegt in vers 11. Paul says he's contrasting En Paulus zegt een contrasterende the life of sin
het leven van een zondaar, before we were washed voordat we gewassen waren, with the life of righteousness met het leven van rechtvaardigheid, after we have been washed. nadat wij zijn wedergeboren, gewassen. So look at verse 11. Dus kijk dan naar vers 11 wat hij zegt. And as Paul talks to the Christians at Corinth, he says, En terwijl hij met de christenen van Korinthe praat, zegt hij, and such were some of you. en sommigen van jullie waren zo geweest. Some of you were drunkards. Sommigen van jullie waren dronkaards. Some of you were fornicators. Sommigen van waren overspelers. Some of you were thieves. Sommigen van jullie waren schansjongen. Some of you were covetous. Sommigen van knapenschenders. Some of you were homosexuals. Sommigen van jullie waren homoseksuelen. But Maar ye are washed. u bent gewassen. U bent wedergeboren. But ye are sanctified. U bent geheiligd. But ye are justified. U bent gerechtvaardigd. In the name of the Lord Jesus Christ. Door de naam van de Heer Jezus Christus. And by the Spirit of our God. En door de geest van onze God. So since we have been washed, Dus zondags, we zijn gewassen. Wedergeboren. whatever sins we used to practice Wat voor zonde we ook beoefenden. when we were following the devil, Toen wij Satan, de duivel waren aan het volgen. when we come into the family of God, Wanneer wij in de familie van God when we komen. become members of the church of Wanneer God, wij leden worden van de kerk van God. we have resigned our following with Satan. Dan hebben wij het volgen van Satan achter ons gelaten. And Jesus Christ is our new leader. Dan is Jezus Christus onze nieuwe leider. So everything that is connected and was connected to the life of sin, Dan alles wat verbonden staat aan de levensstijl van zonde. we washed it away in the waters of Hebben baptism. wij het gewassen in de water van de dood. So things I used to do, Dus de dingen dat ik vroeger deed. sinful things that I used to do, Zondevolle dingen dat ik vroeger deed. because I have been washed, Omdat ik gewassen ben geworden. I do them no more. Doe ik ze niet meer. Amen. That's the doctrine. Dat is de doctrine. It's something that we need to understand. Het is iets dat wij moeten begrijpen. I believe that Ik geloof dat. the majority of us who are Christians Dat de meerderheid van ons dat christenen zijn. do not understand this. Dit niet begrijpen. And so the church En zo is het dat de kerk is in a spiritual bankruptcy is in een geestelijke bankrupt. because the majority of those of us who are members of the church, Want merendeel van ons dat leden zijn van de kerk. we have not been washed. Zijn niet wedergeboren, zijn niet gewassen. We are in the church, We zijn wel in de kerk, but we're living the life of sin. maar wij leven nog steeds een levensstijl van zonde. And so the Holy Spirit Zo, de Heilige Geest dan, is power, zijn macht, is not seen in the church wordt niet gezien in de kerk. because his power is not in our lives. Want zijn macht is niet in onze leven. The apostle emphasized to his members, De apostel legt emphasis aan zijn leden. but ye are washed, Gij zijt gewassen. meaning they have been washed from sin. Betekent dat zij zijn gewassen van de zonde, wedergeboren van de zonde. He made it clear to the Corinthian Christians Hij heeft het heel duidelijk gemaakt aan de Korinthische christenen. that baptism, Dat de doop, I need to hear me on somebody, en u moet me hier begrijpen iemand. because we glory in baptism. Well, I've been Want baptized. wij heilige dat wij gedoopt zijn. I've been baptized for 40 years. Ik ben gedoopt voor meer dan 40 jaar. And you're still living like a devil. En je leeft nog steeds als de duivel. Paul emphasized to the Corinthian Christians Paulus emphatiseert het aan de Korinthische christenen. that baptism Dat de doop is an outward sign is een teken van buitenaf. or recognition Of een herkenning van buitenaf. or ratification Of een gerectificatie of the inward experience van de innerlijke ervaring.
of removal of sin van het eruit halen van de zonde. that has taken place in the repentant sinner. Dat plaats heeft gevonden in de bekeerde zondaar. Notice Paul says, repentant sinner. En let goed op, Paulus zegt een bekeerde zondaar. If you have not made up your mind to follow Jesus all the way, you're not ready to be baptized. Als jij je gedachten niet heeft opgemaakt, helemaal opgemaakt, om Jezus te volgen all the way, de hele weg, dan ben jij nog niet klaar om gedoopt te worden. And that's why no one should be forced to be baptized. En daarom mag niemand geforceerd worden om zich te laten dopen. Baptism should be a calculated, intelligent decision Het dopen moet een gecalculeerde, intelligente beslissing zijn by a person door een persoon om gedoopt te worden, who has been exposed to the teachings of Christ die belicht is met de leringen van Jezus. and having been exposed to the teaching and the love of Jesus, En de lichting heeft gekregen van de liefde van Jezus. has fallen in love with Jesus In liefde gevallen is met Jezus. Amen. and have made a decision, En een beslissing heeft gemaakt. an intelligent decision, Een intelligente beslissing. that I'm going to renounce the world, Dat ik de wereld achter mij ga laten. its sinful ways, Zijn zondevolle manieren. and I have decided to follow Jesus En ik heb besloten om Jezus te volgen. all the way. De hele weg. The fact is that too many people De feit is dat velen have not yet made that decision. hebben nog steeds die beslissing niet gemaakt. We see it in the church. We kunnen dat in de kerk zien. We see the life of people in the church. We zien het aan de levensstijl van mensen in de kerk. We see how people behave in the church. We zien het hoe mensen zich gedragen in de kerk. They exhibit the characteristics of the devil. Zij tonen de karakteristieken van de duivel. The same lifestyle that they lived while they were out in the world serving the devil Dezelfde levensstijl hoe zij buiten daar in de wereld de Satan waren aan het dienen. is the same lifestyle that they carry on in the church. Het is dezelfde levensstijl dat ze mee doorgaan in de kerk. And as a result of that lifestyle, En als resultaat van die levensstijl it neutralizes the power of the Holy Spirit. neutraliseert dat de kracht van de Heilige Geest. So there's not much happening in the church Daarom gebeurt er niet veel in de kerk. by way of spiritual growth. In het betekenis van spirituele groei. Interestingly enough, Interessant genoeg our churches have become entertainment centers. worden onze kerken entertainmentplaatsen. People come and have a good time. De mensen komen en hebben een goede tijd. It's like going to a movie. Het is net alsof je naar een bioscoop gaat. It's not worship anymore. Het is geen aanbidding het is geen aanbidding meer. They pay their dues, Ze betalen hun taken. come and hear a nice sermon, Ze komen en horen een mooie preek. and the pastor makes sure he doesn't speak anything to offend. En de pastor zorgt er goed voor dat hij hen niet beledigt. Because they may not come back, Zodat ze misschien niet terugkomen. or they may get upset with him Of dat ze boos met hem worden. and ask to move him, En vragen om hem weg te halen. because this is our program, Want dit is onze programma. the unsanctified heart. De ongesanctificeerde deel. So we Ongeheiligde deel. need to be washed. Dus we moeten gewassen worden. We need to be sanctified. We moeten verheerlijk worden. I asked you yesterday, Ik heb u gisteren gevraagd. are you baptized? Bent u gedoopt? Well, pastor, what kind of question you asking me? En pastor, wat voor type vraag ben je mij aan het stellen? I'm a third generation Adventist, Ik ben een derde generatie Adventist. but that's not what I asked you. Maar dat is niet wat ik je heb gevraagd. I asked you, have you been baptized Ik heb je gevraagd, ben je gedoopt? by the Spirit? Door de geest. That's what I'm asking. Dat is wat ik aan het vragen ben. See, when we have been baptized by the Spirit,
zie je dat wanneer wij gedoopt zijn door de geest, we will reflect the character of Jesus Christ. dan zullen we de karakter van Jezus Christus It reflecteren. will be seen in our lives. Het wordt gezien in ons leven. The washing Het wassen. mentioned in this verse, I'm talking what Paul talked about in 1 Corinthians 6. Ik spreek over wat Paulus heeft gezegd in 1 Korinthe 6. Deze wassen, deze wedergeboorte, Is the miracle of regeneration het is de wonder van regeneratie, dat schoongewassen. experienced by individuals Ervaren door individuen whose sins have been forgiven wiens zonden zijn vergeven and washed away en weggewassen by the blood of Christ, door de bloed van Jezus Christus. in whose atoning sacrifice En wie zijn heilige offer, the sinner has placed his faith. die zondaar zijn geloof heeft gezet. It's important. Het is belangrijk. And if there's anything that we need to pray about, En als er iets is waarover wij moeten bidden, it's this. dan is het dit. Because the sad fact is, Want het trieste feit is, many of us who are Seventh-day Adventists, velen en velen van ons die zevende Adventisten zijn, we have not started the first journey as yet. hebben niet eens de eerste reis begonnen. No, we haven't. We hebben dat niet begonnen. We zijn nog niet And begonnen. I'm not trying to be harsh. Ik wil niet hard zijn. I'm just trying to tell you what I have seen, Ik wil je alleen maar vertellen wat ik heb gezien. what I have witnessed. Wat ik getuige van ben. Let me ask you another question. Laat me je nog een andere vraag dan stellen. Who is responsible Wiens verantwoordelijkheid is het for the operation of regeneration? voor de operatie van, voor de beweging van regeneratie? 1 Corinthians 6, verse 11. 1 Corinthians 6, vers 11 zegt. And such were some of you, En zo waren velen van u. but ye have been washed, Maar gij zijt schoon gewassen. but ye are sanctified, En u bent geheiligd. but ye are justified En u bent gerechtvaardigd. in the name of the Lord Jesus In de naam van de Heere Jezus. and by the Spirit of our God. En door de geest van onze God. Yes. Ja. Titus chapter 3, verse 5. Titus hoofdstuk 3 vers 5. Titus 3, verse 5. Titus hoofdstuk 3 vers 5. Not by works of righteousness which we have done, Niet door werken van rechtvaardigheid dat wij hebben gedaan. but according to his mercy, Maar he naar- saved us Maar naar zijn genade heeft hij ons gered. by the washing of regeneration Door het schoonwassen van regeneratie. and the renewing of the Holy Ghost. En het vernieuwing voor de Heilige Geest. Door de Heilige Geest. So the Holy Spirit Zo, de Heilige Geest is the person is die persoon responsible for accomplishing the wonderful miracle of regeneration. voor het volbrengen voor dat machtige wonder van regeneratie. In the life of the repentant sinner. In het leven van de bekeerde zondaar. Fundaments of Christian education. Fundamenten van christelijke Education. educatie. Page 262. Pagina 262, 262, We are told this. worden we dit verteld. The power of the Holy Spirit De kracht van de Heilige Geest must purify moet reinigen the thought het denken and cleanse en schoonmaken the soul of its moral defilement. van de ziel van de morale uitdaging die de persoon heeft. So we must allow the Holy Spirit to do the work of cleansing, the work of purifying. Dus wij moeten toestaan dat de Heilige Geest zijn werk doet van schoonmaken en de van het reinigen van de mens. There's another statement. Er is nog een andere statement. Great controversy. De grote strijd. Page 233, paragraph 2. Pagina 232, paragraaf 2. It is not
as communities, but as individuals. Het is niet voor de gemeente, maar het is voor de individu. That men are converted to God. Dat men zich bekeert tot God. The work of regeneration Het werk van regeneratie must be wrought in the heart moet in het hart gebeuren. and conscience En het denken. by the power of the Holy Spirit, Door de macht van de Heilige Geest. not by the decrees of councils. Niet door de decreeën van landen. It is not the rules of the church. Het is niet de regels van de kerk. We can become strict adherents to the rules of the church. We kunnen ons strikt gaan houden aan de regels van de kerk. We can obey the letter of the law. We kunnen de lectuur van de wetten ons aanhouden. But we disregard the spirit of the law. Maar we wijzen de geest van God af. What we are asked to do Wat wij gevraagd worden om te doen, is to open our hearts to the Holy Spirit. is om onze harten te openen voor de Heilige Geest. To Amen. put self aside. Om zelf aan de kant te zetten. To make up our minds to renounce the world, the life of sin, the life of Satan, that we resign Satan's leadership in our lives. Dat wij het leven, het zondige leven achter ons laten. Het leven van Satan, het vuilige van Satan achter onze leven laten. And when we do that, brothers and En sisters, wanneer we dat doen, broeders en zusters, the Holy Spirit will come to us. dan zal de Heilige Geest naar ons toe komen. And He will give us the power to overcome the sins in our lives. Dan zal Hij ons ook de macht geven om de zonde te overwinnen in ons leven. The Holy Spirit will work the miracle of miracles in our lives. Dan zal de Heilige Geest de wonderen van wonderen in ons leven bewerken. So that sin that you have been struggling with, Zodat die zonde waar jij mee aan het worstelen bent, these sins that seem so hard to overcome, deze zonde dat zo moeilijk is om te overwinnen, the Holy Spirit will give you and I the power dan zal de Heilige Geest nu u de macht geven to daarover. overcome these things. Om deze dingen te overwinnen. The Holy Spirit will wash these things out of our lives. De Heilige Geest zal deze dingen uit ons leven wassen. So that things that we used to love, we don't love them no more. Zodat de dingen waarvan wij hielden, we ze niet meer van houden. Because the transformation has taken place in our lives. Omdat de vernieuwing plaats heeft genomen in onze leven, die transformatie. It is a miracle, brothers and sisters. Het is een wonder, broeders en It zusters. is the power of the Holy Het Spirit is de working. macht van de Heilige Geest werkend. And this is something that modern day Christians do not En understand. dat is iets wat de moderne christen vandaag de dag niet begrijpt. Because it really happens. Want het gebeurt. Because self is in the way. Omdat zelf in de weg staat. We have to lay self aside. We moeten zelf aan de kant zetten. Whatever stands in the way, we have to put it aside. Wat er ook in de weg staat, moeten we hem aan de kant zetten. And that's why Jesus says, if your right hand offend you, cut it off. En daarom zei Jezus, als je rechterhand jou in de weg staat, snij het af. Move it out of the way. Haal het uit de weg. Show God that you are serious. Laat God zien dat je serieus bent. Sometimes we say we wish we could live our lives over again. Vaak zeggen wij soms dat wij wensen dat wij ons leven opnieuw zouden kunnen leven. Sometimes we say there are things in our lives we just do not want to remember. Soms zeggen wij, er zijn dingen in ons leven dat we niet eens aan meer willen denken. I wish I could just wash these things out of my life. Ik wens dat ik al deze dingen uit mijn leven zou kunnen wassen. But Jesus is there by your side. Maar Jezus is daar aan je kant. And He's willing to do that for you by His Spirit. En Hij is gewillig dat te doen voor jou door zijn geest. But He's not going to do it without your permission or mine. Maar Hij zal het niet doen zonder uw toestemming of de mijne. We got to consent. Wij moeten toestemmen. And when we do that, En wanneer we dat doen, the Holy Spirit will take over. dan zal de Heilige Geest het And He will overnemen. do the washing. En Hij zal ervoor zorgen dat we gewassen He worden. will do the cleansing. Hij zal de reiniging doen. And I am telling you because I have that experience. En ik kan je vertellen, omdat ik die ervaring heb. The Holy Spirit has worked in my life De Heilige Geest heeft gewerkt in mijn leven. in wonderful ways. Op wonderbaarlijke manieren. And it makes you happy. En het maakt je blij. Amen. This final question Dit is een van de vragen. and quotation will help you to understand De citaat die u zal helpen begrijpen. how serious God
hoe serieus God is, considers this doctrine of This- regeneration. deze doctrine van regeneratie, van wedergeboorte, in acht neemt. Here is a question. En hier is de vraag. How important Hoe belangrijk is het is it for all voor allen who desire to be saved die wensen gered te worden, in heaven to be regenerated? om in de hemel te komen en geregenereerd te zijn, om How wedergeboren te zijn? How important is it? Hoe belangrijk is het? Our answer is taken from Testimony for the Church, Onze antwoord is genomen uit getuigenissen voor de kerk. volume 9, Volume 9, page 23. pagina 23. Regeneration Regeneratie, wedergeboorte, is the only path. is de enigste weg. Let me say that again. Laat me het nog een keer zeggen. Regeneration, Regeneratie, my sister, mijn zuster, my brother, mijn broeder, is the only path is de enigste weg by which we can enter the city of God. door welke wij de stad van God binnen kunnen komen. Let no one fool you. Laat niemand u voor de gek houden. It's not how long you have been in the church. Het maakt niet uit hoe lang je in de kerk bent geweest. It's not what you have done or I have done for the church. Het is niet wat ik heb gedaan of u heeft gedaan voor de kerk. It's not the amount of money good, but it's not the amount of money we give to the cause of God. Het is niet het hoeveelheid geld, wat goed is, dat we geven voor het werk van God. It's not even because I'm a vegan. Het is niet eens omdat ik een vegan ben. That is good, Dat is goed. but that will not save you and I. Maar dat zal je niet redden. Regeneration. Regeneratie, wedergeboorte. I need to plant it in. Ik moet het, I needed to get it. ik moet het laten stoelen. Ik heb nodig dat hij dat begrijpt. Regeneration is the only path by which we can enter the city of God. Wedergeboorte is de enigste pad dat wij kunnen gebruiken om in de stad van God te komen. And then listen to what Ellen White says as she breaks it down. En luister naar wat Ellen White zegt als hij het in stukjes breekt. That we really don't like. Wat we niet graag willen horen. It is Het is narrow. smal. Did you get that? Heb je dat Where begrepen? did we hear that word before? Narrow. Waar hebben we dat voor het eerst gehoord? Smalle We pad. heard it in Matthew, am I right? Je heeft het in Matthäus gehoord, toch? Straight is the way, Recht is de weg. and narrow. En smal. Two different roads, Twee verschillende, two different lifestyle, twee verschillende levensstijlen. two different pathway. Twee verschillende wegen. Following Jesus is a narrow path. Jezus volgen is een smalle pad bewandelen. It's a path that requires self-denial. Het is een pad dat eist dat je jezelf verloochent. You cannot serve the devil and Christ at the same time. Je kan niet de duivel en Christus dienen op dezelfde moment. You are either on the narrow path Je bent of op de smalle pad, or you're on the wide road. of je bent op de wijde wegen. It is narrow, Het is smal. and the gate by which we enter En de poort waardoor wij binnen moeten gaan is straight. is recht. S-T-R-A-I-T. Is R-E-C-H-T. Check out its meaning. Kijk naar wat het betekent. It means difficult, Het betekent moeilijk. straight, challenging, Het is recht. Het is uitdagend. punctuated with trouble, Gevuld met moeilijkheden. requires self-denial. Het eist dat je zelf verloochent. It requires giving up self. Het eist dat je het zelf opgeeft. But she says, but along it we are to lead men and women and children. En zij zegt, maar het is de pad waar wij de mensen op moeten leiden. Man, vrouw en kinderen. Teaching them that Dat aan hen lerend, in order to be saved,
in orde, zodat zij gered kunnen worden. They must have a new heart Ze moeten een nieuwe hart krijgen. and of a hebben. new spirit. Ze moeten een nieuwe hart en een nieuwe geest hebben. You and I U bent niet, cannot say we are Christians and cursing the same way. u kunt niet zeggen ik ben christen en vloekend op dezelfde manier. No, Nee, dat kan niet. we gotta be different. We moeten anders zijn. We moeten verschillend zijn. They must have a new heart, I said, Zij moeten een nieuwe hart and hebben. a new gezegd. spirit. En een nieuwe geest. The old, De oude, are you hearing me, somebody? is iemand naar mij aan het luisteren? The old, De oude, telling people, this is who I am. zeggen tegen de mensen, zo ben ik. That's who you are, yes, yeah. Dat is wie je bent. Ja, je heeft gelijk. But if you are going to get to heaven, Maar als je in de hemel moet komen, that old you dat oude jij have to die. moet sterven. Amen. The old Het oude, hereditary traits dat wedergeboren is, of character van karakter, must be overcome. het oude manier van denken moet overkomen worden. I don't know if it was Pastor Nunes or Elder John Davis spoke about the issue of overcoming. Ik weet niet of het Pastor Davis of John Nunes was die gesproken heeft over overwinnen. We have to overcome. Wij moeten overkomen. Yeah. Ja. That sin Die zonde, that is giving us trouble, dat ons problemen geeft, we have to overcome it. die moeten we overkomen. The natural desires De natuurlijke wensen, zuchten of the soul must be changed. van de ziel moeten veranderd worden. All deception, Alle deceptie, all deception, alle deceptie, all falsifying, al valse dingen, all evil speaking al het slechte manier van spreken, must be put away. moet ermee weggedaan worden. The new life, De nieuwe leven, which makes men and women Christ-like, het nieuwe leven dat de man en vrouw christelijk maakt, Jezus lijkend maakt, is to be lived. moet de leiding hebben. Moet geleefd worden. Is there hope for every sinner? Is het? Is there hope for every sinner? Oh, is er hoop voor alle zondaars? Blief? William Cooper William Cooper says yes zegt ja, when he wrote, toen hij schreef. there is a fountain filled with blood, Er is een fontein gevuld met bloed. drawn from Emmanuel's vein. Dat? Drawn from Emmanuel's vein. Getrokken van Emmanuel. Zijn, And sinners plunge beneath that flood, en zondaars die springen onder die fontein. lose all their guilty stains, Ze verliezen al hun zondige vuil. lose all their guilty stains. Ze verliezen al hun zondige vlekken. Lose all their guilty stains. Ze verliezen al hun vlekken. And sinners plunge beneath that flood, En de zondaars springen onder die lose all fontein. their guilty stains. Ze verliezen al hun zondige vlekken. As I close, I want to ask you a question. Als ik aan het sluiten ben, wil ik een vraag stellen. Each one of us. Aan elk een van ons. Have you lost all your guilty stains? Heb je al je zondige vlekken verloren? Have you been washed? Ben je wedergeboren? Ben je gewassen? I'm asking you an honest question, and you're the only one can answer the question. Ik stel je een eerlijke vraag. En u bent de enige die dat kan antwoorden. You know your struggles. Je kent waar u staat. You know the battles you have with the devil. U kent de worstelingen dat u heeft met de duivel. Have you lost your guilty stains? Heb je je zondige zonden verloren? Gewassen? The invitation, therefore, is if The- you haven't, if you are not sure,
De uitnodiging daarom is, als je het niet zeker weet, als je het niet weet, The invitation is, my brother, dan is de uitnodiging, mijn broeders en zusters, wash you, word gewassen. make you clean. Maak jezelf schoon. Put away the evil of your doing Zet weg al die slechte dingen dat je doet. from before mine eyes. Voor mijn ogen. Cease to do evil. Stop met slecht te doen. Learn to do well. Leer om goed te doen. Seek judgment. Zoek Relieve gerechtigheid. the oppressed. En help degenen die onderdrukt worden. Judge the fatherless. Spreek recht voor de vaderlozen. Plead for the widow. Spreek ook recht voor de weduwe. And then Jesus says, come now. En wanneer Jezus zegt, kom nu, Come now. kom dan nu. And let us reason together. En laten we samen Isn't that wonderful? met elkaar spreken. Come Is now. dat niet machtig? Kom nu. I need to talk to somebody today. Ik moet weer met iemand praten. He's not concerned about how many sins you committed last year Het maakt hem niets uit hoeveel zonden je vorig jaar hebt begaan. or last week. Of vorige week. He says, Hij come zegt, now. kom nu. Come. Kom. There is still Er hope. is nog steeds hoop. Come now, Kom nu, my brother, mijn broeder, my sister. mijn zuster. Come now. Kom nu. And let's talk. En laten we praten. Though your sins be as scarlet. Al zijn jouw zonden zoals scharlaken. He said, I will make them as white as snow. Hij zegt, ik zal ze maken zo wit And als though sneeuw. they be red like crimson. Al zijn ze rood als christen, He said, I will take care of it. dan zal ik voor jou zorgen. If you are willing. Als je gewillig bent. Come now. Kom dan nu. Amen. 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 Let us pray. Laten we bidden. Wilt u opstaan of knielen? There is a fountain filled with blood, Er is een fontein gevuld met bloed. drawn from Emmanuel's vein. Genomen van Emmanuel zijn aderen. Sinners plunge beneath that flood, Zondaars die springen daarin onder de bloed. lose all their guilty stains. Ze verliezen al hun zondige vlekken. Heavenly Father, this morning, Hemelse Vader, deze ochtend. we sinners come to you. Wij zondaars komen tot u. We need to be washed We moeten gewassen worden. because we have dirtied our clothes. Want wij zijn vuil in onze klederen. Our lives are filled with stain. Ons leven zit vol met vlekken. We need to be regenerated. We moeten geregenereerd worden. And we thank you for the invitation. En wij danken u voor de uitnodiging. God, you know our lives. God, u kent ons leven. We cannot hide from you. We kunnen ons niet verbergen voor u. Our lives are like an open book to you. Ons leven is net als een open boek voor u. And we're glad, Lord, that in spite of our sins, En we zijn blij, Heer, ondanks onze zonden, in spite of our failures, ondanks onze falen, you have invited us to come. heeft u ons uitgenodigd om tot u te komen. And you said if we are willing, U heeft gezegd, als wij gewillig zijn, you are willing. dan bent u ook gewillig. This morning, Lord, Deze ochtend, Heer, your children, all of us, uw kinderen, are willing. wij allen, We are willing. zijn gewillig. We're asking you, Lord, Wij please vragen cleanse u, us. Heer, Please regenerate us. alsjeblieft, Baptize regenereer us anew doop ons opnieuw with power from on high. met kracht van boven. Oh, wash us, dear Savior, En was ons, redder, from sin-guilty stains. van zondige vlekken. Father, I want to pray for somebody today. Vader, ik wil voor iemand bidden vandaag. Someone who is crying out to you at this time. Iemand die nu naar u is aan het roepen. Who have been struggling, Wie is aan het worstelen, falling and rising up.
Vallen en opstaan. falling and rising up, Vallen en opstaan. falling and rising up. Vallen en opstaan. That soul, Lord, is on the verge of giving up Die ziel, Vader, staat op het punt om op te geven. because the devil Omdat de duivel has whispered into their ears, heeft in hun oren gefluisterd. it's no use trying. Het heeft geen kans om te proberen. Help that person, oh God, Help die persoon, Heer. that you're a God of a second chance, Dat u God bent van een tweede kans. that you're a merciful God. Dat u een genadige God bent. You're the only one who can give them the power U bent de enige persoon die hen de macht kan geven. to rise and keep walking. Die hen kan laten opstaan en door blijven lopen. Amen. So I commit this person into your hands. Dus ik leg deze persoon in uw handen. And I ask, oh Lord, that you will do that miracle of saving grace, En dan vraag ik, Heer, dat u die wonder doet van genadige redding. that we can leave here today Dat wij vandaag deze plek kunnen verlaten. transformed, Getransformeerd, empowered bekrachtigd by your Spirit. door uw geest. This is our prayer Dit is ons gebed. in Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. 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 Thank you. Ik denk dat we een break hebben van 15 minuten voordat we doorgaan met Pastor Davies.